voor weinig geld een elektrische auto moet uitzoeken, dan kun je natuurlijk voor een occasion gaan. Of bijvoorbeeld een microcar als de Silence One of Microlino. Maar als je echt een auto wil, dan moet je bij Dacia zijn voor de Spring. Want dit is de goedkoopste elektrische auto van Nederland. Hij is gefacelift en vandaag ga ik je alles over dit nieuwe model vertellen. Ja, de Dacia Spring is natuurlijk ten opzichte van een occasion het voordeel dat hij gloednieuw is. En ten opzichte van de microcar dat hij harder mag en veiliger is. Heeft bijvoorbeeld wel airbags en nieuwe ALAS systemen voor deze nieuwe Dacia Spring. Onderhuids blijft hij hetzelfde. Dat betekent een accupakket van net geen 27 kWh. Daarmee kun je 220 km rijden. Snel laden 30 kW optioneel, 7 kW standaard. En deze heeft ook optioneel vehicle to load. Dan kun je dus een elektrisch apparaat hier aan de voorkant aansluiten. Ja, het accupakket is altijd gekoppeld aan een elektromotor van 45 of 65 pk. Dus ook hetzelfde als het vorige model. Het voordeel natuurlijk van zo'n niet krachtige elektromotor en een klein accupakket is dat het verbruik erg laag is. Dacia zegt dat het 14,7 kW ongeveer op 100 km is. Dat is dus niet veel. Is natuurlijk veel milieuvriendelijker dan een grote SUV met een accupakket in de bodem. Want hier gaan gewoon minder zware metalen en minder elektriciteit in. Kijken we dan naar het design van die nieuwe Dacia Spring, dan zie je dat er best wel veel veranderd is. Beginnend bij die neus. Die grill lijkt natuurlijk op wat je hebt in de Dacia Duster. En de lampen, ik zal ze even aanzetten, zijn nog steeds wel halogeens. Andere bumper aan de onderkant, hier optioneel met een sticker. Dit is de Extreme uitvoering. Bij de standaard uitvoering heb je dit dus niet. Standaard 14-inch wielen, 15-inch optioneel bij de duurdere pakketten. En verder als we naar de zijkant kijken, dan lijkt hij natuurlijk heel erg op die vorige Spring. Wel grappig hier nog het detail aan de zijkant, Spring. Ja, kijk naar de achterkant, dan komt er bij deze Extreme Edition weer die stickers terug. Je ziet Dacia hier groot uitgespeld staan en hij heeft iets andere achterlicht gekregen. Qua vorm lijkt het nog wel heel erg op die vorige Spring. In de achterbak heb je nu meer kofferruimte. Hier kan je nu 308 of 1004 liter kwijt. Het ene is met de tweede zitrij rechtop, het andere is met de tweede zitrij plat. Er komt zelfs ook een cargo variant van deze. Dan is de achterbank eruit. Dat is voor stadsvervoer, voor pakketjes, bezorgers die bijvoorbeeld in de stad moeten zijn. En dan kun je dus nog meer kwijt in die achterbak. Wat verder nog veranderd is, is het interieur. Daar neem ik even jullie nu naar mee. Ja, die bagageruimte is natuurlijk niet slecht voor een auto van maar 3,7 meter lang. En hij heeft ook nog optioneel een frunk van 35 liter. Die ruimte is er altijd, maar je kunt de bakker optioneel in bestellen. Verder een nieuw interieur voor de Dacia Spring. Wat zien we? Een 10-inch display. Deze is optioneel. En ik moet zeggen, dit draait op Android en het voelt heel erg snel en goed aan voor toch een budget auto. Verder heb je nog een 7-inch scherm voor je neus. Is ook nieuw, want dat was natuurlijk altijd een analoog klokkenpaneel. Verder heb je nog wel een ouderwetse sleutel. Dat is wel grappig, dat zien we eigenlijk niet in elektrische auto's. Als je niet voor het infotainmentscherm kiest, dan krijg je hier gewoon een opbergvakje. En het opbergvak hier aan de rechterkant, die is optioneel ook afsluitbaar. Verder grappig, je ziet hier kleine montagepuntjes. Hier kun je bijvoorbeeld tassen en lampen aan vastmaken. Ze noemen het U-clip. En dat betekent dat je eigenlijk een soort 3D-printen objecten aan vast kan hangen. Zo kan je je Spring dus een beetje personaliseren. Verder wat een hele fijne feature is, is deze BMW-achtige knop. Hiermee kun je de rijhulpsystemen in één knop op je eigen instellingen terugzetten. Dus alle irritante piepjes en geluidjes kun je uitzetten. Die moeten volgens de Europese richtlijnen elke keer aangaan als je de auto start. Maar zo kun je ze dus snel uitzetten. Dat is echt super fijn. Verder zie je hier nog een nieuwe drive selector. En nog gewoon een ouderwetse handrem. Die zien we ook niet vaak in een elektrische auto. De zitpositie, die is eigenlijk best wel prima. Het is natuurlijk niet echt een sportauto. Dat gaat het ook nooit worden met maximaal 65 pk. Het stuur is alleen in hoogte verstelbaar.
En dat scheelt wel. Nou, dan kun je net even wat beter zitten dan in die vorige. En als ik zo zou rijden, dan ga ik even kijken of dat ik nog achter mezelf pas. Ja, ga ik dan achter mezelf zitten, nou, dan zie je dat ik geen hoofdruimte en geen B-ruimte over heb. Ik ben 1,86 en ik zit in de kleinste elektrische auto die je kan kopen buiten microcars en zo dan. En dat zie je terug, maar ik kan er wel in zetten. En ik denk niet dat springkopers potentieel heel veel mensen in een auto willen vervoeren of lange afstanden mee gaan rijden. Dus eigenlijk is dit best wel goed voor het soort auto. Nou, wat de prijs van deze Dacia Spring is, dat laat het merk nog niet weten. Maar het geeft wel aan dat het ongeveer gelijk is met het vorige model. Ze rekenen op ongeveer 22.000 euro vanaf prijs. In de lente van dit jaar kan je hem bestellen, in de Spring. En in de zomer komt hij naar Nederland. Wil je op de hoogte blijven van meer autovideo's en een rijtest met de nieuwe Spring? Abonneer je dan op het Autovisie YouTube kanaal en dan zie ik je bij een volgende video.